Fietsen in de natuur betekent voor mij totale ontspanning en rust. Je waant je in een omgeving waarbij je de natuur van dichtbij meemaakt en je gedachten de vrije loop kunt laten gaan. Wanneer je jezelf kunt afsluiten van de dagelijkse beslommeringen, springen ideeën soms plotseling in je hoofd. En juist die ideeën hebben we gebruikt om de Blue Elephant te kunnen ontwikkelen. Waterschaarste begint een steeds groter probleem te worden, omdat we ook te maken hebben met verdroging. We zuiveren het water goed, het kan nog beter, alleen het moet komen op de plekken daar waar het moet komen. Een mogelijke oplossing voor dit probleem zou een Blue Elephant zijn, omdat je dan op een kleine schaal decentraal water kunt zuiveren en dit kunt teruggeven aan de natuur, op plekken waar het het hoogst nodig is. Op deze locatie hebben we eigenlijk een soort van field lab met de Blue Elephant. Dat wil zeggen dat de Blue Elephant in deze situatie onder praktische omstandigheden kan worden uitgetest. En op deze manier kan Jotem de installatie verder fine-tunen, zodat hij uiteindelijk op verschillende locaties op een goede manier kan functioneren. Omdat Blue Elephant ons uiteindelijk ook helpt om doelen te behalen, vonden wij het belangrijk om vanuit het Vekstroom Innovatiefonds een financiële bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van Blue Elephant. We zien dat op sommige gebieden binnen ons werkgebied dat daar droogte plaatsvindt, dus dat de oppervlaktewater steeds minder wordt en dat de kleine watergangetjes steeds minder water bevatten. Hoe mooi is het dan dat je lokaal afvalwater kan zuiveren van verschillende huishoudens om dat water weer rechtstreeks terug te brengen in het gebied en op die manier de haarvaten ook nat te houden. Ons systeem maakt eigenlijk gebruik van een aantal kernbegrippen en dat is enerzijds een actief slipsysteem. Dat gebruiken wij als mensheid al tientallen jaren. Is ook geënt op de natuur, want we maken gebruik van micro-organismen, microbiologie. En daarnaast, wat ons systeem zo uniek maakt, is dat wij gebruik maken van membraanfiltratie, maar daarbij geen pompenergie gebruiken. Wij maken eigenlijk gebruik van de zwaartekracht. En door de zwaartekracht te gebruiken, filtreren we het water en kunnen we het water eigenlijk zo ver zuiveren dat we het op een verantwoorde manier kunnen teruggeven aan de natuur. En dat is waar het om draait.